In draghouding! Hey! Dames en heren, net als dat de Koninklijke Marine traditionele driewerf Hoezee kent, heeft ook de Koninklijke Landmacht haar traditionele strijdkreet, die nog uit de tijd van de 80-jarige oorlog stamt. Deze is echter in de moderne tijd van het lege gevechtsveld en vechten onder panzer in de vergetelheid geraakt. Het oranje boven, dat we nu alleen nog als melodietje kennen, vindt net als het Wilhelmers haar oorsprong in onze onafhankelijkheidsstrijd. Het huidige, plechtige Wilhelmers klonk in haar oorspronkelijke muzikale setting als een strijdvaardig lied. Zo ook het oranje boven, dat door de Nederlandse soldaten uitgebruld werd voordat ze zich met gevelde bajonet of getrokken sabel in de aanval begaven. 200 jaar Koninklijke Landmacht is een goede gelegenheid deze oude strijdkreet opnieuw te laten klinken. Op mijn bevel! Voor koning en vaderland! Onderofficieren, doe